Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. Even ten oosten van Valkenburg aan de Geul zijn archeologen bezig met een opgraving. Ger Ruben vergezelt hen. Hey, dag Ivo. Dag Ger. Hallo. Hoi. Wat zijn jullie aan het zoeken? Een abri? Een bushokje. Nee, was het maar waar. Nee, dit is een natuurlijke overhanging waar mensen uit de prehistorie vroeger kunnen hebben geschuild. Ah, dat ding dus eigenlijk. Dit hier inderdaad. En het zou dus heel goed mogelijk zijn dat hier heel vroeger mensen hebben geschuild. En waarom graaf je dan hier? Ja, je moet juist graven om de dingen terug te kunnen vinden. En, maar waarom we hier zijn is omdat 30 jaar geleden Huub Pisters, een lokale archeoloog, al hier aan de gang is geweest. En die had het vermoeden dat dit misschien wel eens een abri zou kunnen zijn. Ja, dan hebben we het daarover over die, zeg maar die grot die we daar zien. Ja. Het zou eigenlijk hetzelfde zijn als al die grotten in de Dordogne, hè, langs de Vesteren en zo. Ja, dus uit Frankrijk en uit België kennen we inderdaad dit soort abris, maar in Nederland totaal nog niet. We denken wel, we hopen dat het hier ook is. Het zou de eerste keer zijn dat we dat aantonen dan? Ja, dus dat is echt super spannend als dat zo zou blijken te zijn. Oh, geweldig. Ja, nou, ik ben erg benieuwd. Je bent een kleine 40 jaar bezig met archeologie. Is deze bijl nou het pronkstuk uit je collectie? Nou, zeer zeker niet. Het is geen bijl. Het is dus een houweel uit een mijn dus waar vuursteen werd gewonnen. Dit is trouwens een replica, dat gebruik ik voor educatieve doeleinden. Dit is een origineel houweel. Ja. En het is heel typisch dat ze aan de zijkanten 2 schachtingskerven hebben. En deze schachtingskerven dienden dus de bevestiging op de steel. Ja, want met steel worden ze nooit gevonden. Met steel worden ze nooit teruggevonden. Nee, dat kan niet. Het werkeinde, dat hebben ze bij dit houweel nog eens extra aangepunt. En hiermee konden ze dus uitsluitend smalle sleuven in de mergel kappen. In 1979 ben je toen voor het eerst gaan kijken of er menselijke activiteit in die abri, vast komen te staan, maar of in die grot is geweest. Ja. En wat heb je daar gevonden toen? Nou, met mijn zwager heb ik toen in 1979 op carnavalszondag een putje afgediept om eindelijk die vraag beantwoord te krijgen. Is die abri prehistorisch of is het maar een mergelwinning van 300-400 jaar geleden? En wat vond je toen? En toen vond ik inderdaad hele leuke aanwijzingen. Onder andere deze prachtige afslag. En een vuursteenpijp waar 3 of 4 afslagnegatieven op zitten. Nou, dit is menselijke activiteit. Dit zijn de negatieven van die afslagen die de prehistorische mens hiervan af heeft gehaald. Dit zijn dus de originele stukken uit de abri uit 1979. Wat hebben jullie hier gevonden, Ivo? Nou, het lijkt erop alsof we hier de oergeul te pakken hebben. Of in ieder geval een stroompje daarvan. Van een oude geul van de geul? Ja, waarschijnlijk wel. Dat daar een voorloper van hier heeft gelopen. Maar die stond toch daar beneden in het dal? Ja, maar heel lang geleden toen moest het landschap nog gevormd worden. En dat werd onder andere door stroompjes zoals deze gedaan. Die hebben dus het karakteristieke Limburgse landschap, het heuvellandschap, gevormd. Ooit stond heel Zuid-Limburg onder water. Nadat het water door klimaatveranderingen zakte, ontstonden er door erosie, wind, bodembewegingen en ijstijden langzaam maar zeker steeds diepere insnijdingen in het landschap. Dalen. Zuid-Limburg als heuvellandschap aanduiden is in principe dan ook onjuist.
Het is een dalenlandschap. Je ziet echt mooi hoe een geul zich insnijdt in het kalksteen. En wat is nou de betekenis van die vondst van die oergeul hier dan, hè, voor die abri? Nou, deze is cruciaal. Als het een abri is, moet die uitgehold zijn door een riviertje. Nou, en die lijkt hier te zitten. Ja, maar er zit er ook nog kalksteen in? Ja, dat komt van toen het riviertje die kalksteenwand ging afslijten. Toen is er kalksteen van boven naar beneden gevallen. En daar zien we nou dus hele grote brokken van terug. Dus die abri is eigenlijk groter geweest? Ja. Die heeft echt, misschien niet de abri zelf, maar de kalksteenwand, die heeft hier gestaan. En die is langzaam teruggezet. Dit ondersteunt dus de theorie dat dit een abri is geweest. Ja. Maar we moeten meer vinden, hè? Ja, we moeten zeker meer vinden. We zijn op zoek naar natuurlijk de menselijke bewoningsresten. Zodra we dat hebben, kunnen we zeggen van hier hebben mensen in die abri gezeten. Geweldig. Ooit was de mergelwand op de plek van de opgraving glad. Op een bepaald moment begon er water langs te stromen. Om nog onduidelijke reden ontstond er op de plek van de huidige grot een draaikolk. Deze werd zo krachtig dat hij langzaam, millimeter na millimeter, een holte in de mergelwand uitsleet. Dit is hier gevonden, Eelco? Ja, dit is zojuist hier gevonden en een hele mooie vondst. Want het is een grote afslag die van een kernsteen is afgeslagen in de prehistorie. Ik denk dat dit ongeveer 6000 jaar oud is. En er zijn er meer van gevonden, ook vergelijkbare afslagen zoals wij dat noemen. Dus een stuk wat van een kernsteen is afgeslagen. Maar wacht even, dat betekent dus dat er in die tijd iemand hier geweest is die vuursteen bewerkt heeft. Ondersteunt dat nou de theorie dat dit een abri is? Ik vind van wel, want het ligt allemaal redelijk op één niveau. En het lijkt er dus op dat hier vuursteen is bewerkt in die periode in de prehistorie. En dat een deel zal zijn meegenomen om werktuigen van te maken. En waarom is dit achtergelaten? Ja, dan zitten er te dikke delen op of het is niet helemaal de vorm die ze willen. Maar anderen hebben ze meegenomen en tot werktuig verder bewerkt. Ah, ja. En dit is een afslag die ze verder niet hebben gebruikt en hier hebben achtergelaten. Ja. Je ziet hier de slagsplinter erop staan. Ja. De slagvlak waar ze op geslagen hebben toen met de kern. Nou, een mooie gladde zijde. Er zitten ook scherpe kanten aan. Deels nog met wat cortexresten. Ja. Dat is de oorspronkelijke buitenkant. En hier negatieven van vorige afslagen. Mag ik even tussenbij komen? Ja, ik zie het. Ja. Oh. Ik heb hier net een stuk vuursteen aangetroffen. En het lijkt aan deze kant alsof er een afslag afgehaald is. Dit vlakje bedoel je? Ja, alsof ze daar met een steen op hebben geslagen en dan springt zo'n stuk af. Het is ook een vuursteen dus? Ja, dit is ook een vuursteen, ja. En als het een afslag is het weer een bewijs voor het feit dat hier iemand op een steen heeft staan rammen een poos geleden. Zijn we hiermee een stap verder in dat verhaal van dit is een abri, de eerste in Nederland? Het is duidelijk dat hier er worden artefacten gevonden, werktuigen uit steentijd. In het verleden zijn op de een of andere manier die artefacten hier terechtgekomen. Ja, en toen de afslagen gemaakt werden, toen regende het. Ja, bijvoorbeeld. En toen dacht hij, ik ga er ook zitten, zou ik ook gedaan hebben. Ja, het is een ideale plek. Wij hebben hier ook nu opgegraven tijdens de regen. Precies. Ja. Maar... Maar hier kent het gebied al wie lang? Al vanaf de 50 jaar, wie was een kinderen worden, kon ze nog spelen na. En u hebt nooit gedacht van, hier hebben 6000 jaar geleden hebben ze hier ook al gespeeld tussen aanhalingstekens? Dat hebben ze wel maar verteld. Ja, toch? Maar zomaar gefantaseerd? Gewoon fantasie, want ze hebben gezet ze. Zoals ze staan op een jaar plumen, schoof dat toen vanaf 48 tot een aantal 20 jaar terug. Dat was een beetje gefantaseerd. Het wordt nooit bewezen en dit en van dat. Maar ja, voor de toeristen moesten toch even kopen voor liekdood. Maar nu blijkt toch dat ze gelijk hadden. Het Neolithicum is de laatste periode van de steentijd. Het belangrijkste kenmerk van deze periode is dat de mens overstapte van een bestaan als jager-verzamelaar naar een bestaan als boer. Het Neolithicum, oftewel de jonge steentijd, begon in het Midden-Oosten, rond 11.500 jaar voor Christus. In de duizenden jaren daarna verspreidde het zich langzaam over heel Europa.
Dag Alexander. Hallo. Wat ben je aan het doen? Ik ben hier een houtskoolmonster aan het nemen. Daar komt hij. Uit deze... Houtskool. Dat betekent dat er vuur geweest is hier. Ja, we vermoeden dat er in deze donkere laag, waar je verschillende plekken kleine zwarte spikkels ziet zitten, dat daar de restanten van een vuur zijn geweest. Een vuur gemaakt door mensen? Dat is ons idee. Dat het gaat op een vuurtje wat hier in de buurt gestookt is. Misschien niet op deze plek, maar wel hier dichtbij. Omdat het heel geconcentreerd is op een kleine locatie. Dat het toch mogelijk toch hier vlakbij in de buurt misschien een beetje verspoeld, maar hier een vuurtje heeft gebrand. Een beetje verspoeld, je bedoelt te zeggen dat het vuur niet daadwerkelijk niet precies op deze plek, maar dat het houtskool een beetje verplaatst is. Ja, we zitten hier vrij diep. Hoe oud zou dat kunnen zijn? Met het houtskool kunnen we dateren. En dus vandaar dat we op verschillende plekken in dat profiel houtskoolmonsters nemen die we gaan analyseren. In het laboratorium? Dat gebeurt in het laboratorium. Diederik, het is een hele verzameling. Ja. En dit is een hele mooie houweel eigenlijk. Ja, dit is een bijl. Waarom is dit nou weer een bijl? Als je naar de snede kijkt of hem voelt, dan zie je dat hij helemaal mooi glad is, helemaal gepolijst, een heleboel werk ingestoken om hem precies zo te maken dat hij heel duurzaam is. Dat is een typische boerenbijl. Een boerenbijl? Ja, voor het hakken van grote hout, hè, dus grote bomen omhakken voor de boerderijenbouw, voor het vrijmaken van grond voor akkerbouw, dat soort dingen. En wat deed jagers dan? Wat had die voor bijl dan? Nou, dat is meer zoiets. En dat is een heel licht, klein stukje vuursteen eigenlijk gezet in gewei. En het is heel scherp, dat is het probleem niet. Maar door die onregelmatige snijkant van het afslaan, zeg maar, van de scherf, krijg je dat er snel kleine scherfjes van afgaan. En dan gaat hij verder afbreken en brokkelen en op een gegeven moment is hij dan echt bot. En dan kun je hem nog wel weer bijslaan. Maar toch, het is echt voor lichter hakwerk bedoeld, niet voor het hakken van bomen. Dit heb je zo gemaakt en dit met het polijsten, dat duurt gegarandeerd veel langer. Hè? Ja, dat kleine bijltje was 2-3 minuten werken en die grote bijl, dat was 12 uur slaan, tikken en slijpen. Ja. Het is wel een verfijning, hè? Het wordt bijna kunst en dat vind ik trouwens hier helemaal van. Hoe dun kun je werken in vuursteen? Dit is geweldig, dit is toch kunst? Je kunt er het licht door zien schijnen. Dat is een dolk, bronstijddolk. Dus na de nieuwe steentijd kwam de bronstijd. En aan het eind van de nieuwe steentijd zie je die eerste van dit soort dolken verschijnen in Nederland. Het is bijna doorzichtig. Ja, ze waren hartstikke dun. En die komen dus uit Denemarken. Dat is een hele goede glasachtige kwaliteit vuursteen. En dat was waarschijnlijk meer dan alleen maar werktuigen. Dat zal ook wel een deel statussymbool geweest zijn. En vlijmscherp? Scherp ook, ja. Ik snap niet dat je het zo dun kunt maken uit dit materiaal. En zeker niet in die tijd. En het kon nog veel dunner, hè? Ja, dat is een pijlpunt uit diezelfde periode, bronstijd. En ook van diezelfde goede kwaliteit vuursteen uit het noorden. Maar de bewerkingsmethode is eigenlijk een beetje hetzelfde. Als je ze zou vergelijken, dan zie je het op allebei. Zit op de platte vlakken, daar zie je de negatieven van de afgedrukte of afgeslagen scherfjes. Kun je dit nog slaan? Nee, dit moet je echt drukken. Zo'n pijlpuntje moet je echt drukken. Want anders, als je erop gaat slaan, dan is de kans dat je hem breekt wel heel erg groot. Je gebruikt je hele lijf erbij, hè? Ja, ik moet redelijk wat kracht zetten. Er zijn een paar gevallen, maar je ziet, dit zijn nog korte scherfjes. Hier, en hij wordt meteen een stuk dunner. Hij wordt dunner, ja, en je ziet dus scherper. Ja, zeg maar de negatiefjes op het vlak zie je ontstaan. Dus als je daarmee door zou gaan, dan krijg je dus precies hetzelfde als die je net had. Ja. Ja, ga maar langs. Pas op dat je niet struikelt. Mag ik even kijken? Proost.
Een botje. We hebben een botje gevonden. Erik, wat is het? Het lijkt op een botje van een vogel. Van een vogel? Ja. En waarom is het zo belangrijk? Dit is heel veel organisch materiaal in één keer, dus daar kun je datering op doen. En je weet ook wat voor beesten ze hebben gebruikt hier waarschijnlijk. Huub, Ivo, eerste sleufvoddel dichtgegooid, het zit erop. En voor jou, Huub, moet het een heel bijzondere dag zijn. Een heel bijzondere dag en ik ben ook een heel tevreden mens. En wat is je conclusie? Mijn conclusie, we bevinden ons hier in een prehistorische abri. 30 jaar geleden, toen jij daar een proefputje maakte, toen wist jij dat al. Maar vandaag is het bewezen. En de bewijzen liegen er ook niet om, want we hebben heel wat vondsten hebben wij hier uit die achterliggende sleuf gehaald. En die kunnen alleen maar door prehistorische mensen hier zijn achtergeraakt. En dat voelt goed? En dat voelt heel erg goed. Oké. Ivo, wat is jouw conclusie? Ja, ik moet het toch wel onderschrijven wat Huub zegt. Het ziet er echt wat dat betreft heel goed uit. Ja, er komt nog een stukje nazorg en kijken wat we echt hebben. Maar wat dat betreft, op dit moment kunnen we wel zeggen dat we met een abri te maken hebben. En dat is nieuw in Nederland, dat is uniek in Nederland. Ja. Dat is de eerste abri in Nederland. Ja, dat is de eerste die we echt zo kunnen aantonen inderdaad. Maar waarom zou het de enige zijn? Er zijn er ongetwijfeld, of toch niet? Ja, we weten in ieder geval van eentje al dat mogelijk een abri zou kunnen zijn. Eigenlijk hetzelfde verhaal als dit. En ja, waarschijnlijk liggen er nog onder het heuvellandschap nog veel meer abris verscholen. Het is idioot, hè? Bizar eigenlijk om te bedenken dat waar wij nou staan, 6000 jaar geleden, misschien ook 3 mannen bij elkaar hebben gezeten of gestaan bij een vuurtje. Uitkijkend zo over het landschap hier. Ja, dat is inderdaad onvoorstelbaar. En we moeten niet vergeten dat de contouren wat we hier zien deel uitmaken van dit landschap. Dat blijft. En dat blijft behouden voor ons, maar ook voor degene na ons. En dat is het mooie van deze ontdekking.